Ergens hier ver vandaan, waar paddenstoelen huisjes staan, daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt smurven waar hij kan. Ik haat smurven! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Wat is dat? Hennedriftige! Ja, ja! Kom mee, rustige. Cowboy Smurf, wat doe je daar allemaal? Wat doe je? Hi there, Smurfjes. Ik bereid me voor op de grote nacht. Oh, wat is dat? Cowboy Smurf sleept zijn schaar, want hij gaat... de grote bergen beklimmen om het partijtje wol bij elkaar te graaien. Waarom? Nou, dan hebben alle smurfen iets lekker warms om in de winter te dragen. Onze kleren komen niet van de grote bergen, hoor, cowboy. Ze komen van kleermaker. En spinnen en weven. Dat weet iedereen, toch? Jawel, die smurfen maken je kleren wel. Maar ze zouden niks hebben om die kloffies te smurfen als ik mijn werk niet smurfde. Ja, maar waarom moet je dan de grote bergen op om de wol bij elkaar te graaien? Omdat daar de schapen zijn, snap je dat niet? Ik knip de wol van een schaap af. Dat is vreselijk. Wat zielig voor zo'n schaap. Ach wat, zoals ik ze scheer, voelen ze er niks van. En ze krijgen zo weer nieuwe wol. Wat zielig voor ze. Die kinderen van tegenwoordig blijden. Zeg, cowboy, mogen we deze keer mee om die wol bij elkaar te graaien? Niks daarvan. Daarboven moet je weten wat je doet. In de grote bergen is geen plaats voor groentjes. Tja, jij weet het beste, cowboy. Maar misschien is het niet zo'n gek idee als je de smurfjes toch een keer meeneemt. Het wordt tijd dat ze meer leren over de gewoonten van de smurfen. Nou, ik kan u geen ongelijk geven. Het wordt tijd dat iemand die koters te gebruiken van de Far West meebrengt. Dan maak ik echt de smurfen van ze. Voor de 100ste keer. Waarom neem je niet mijn tovertas mee? Je weet het nooit. Ah, grote smurf, u meent het goed, maar u kent me. Hahaha, ik zorg wel voor mezelf. Je moet het zelf weten. Oh, wanneer gaan we, cowboy? Wanneer gaan we? Is vanavond soms vroeg genoeg? Het wordt de eerste lentenacht. Het is de nacht van de wol. Ieder jaar op de eerste lentenacht, als het volle maan is... sluipt in het holst van de nacht een raadselachtige dwerg naar onze schapen. Je meent het. Dan steelt hij altijd de beste wol. En altijd laat hij een raar mandje met waardeloze rode bessen achter. Dat mandje dat is niet groter dan een sterappel. Bessen? Klein mandje? Asrael, dat zijn van smurfbessen. Dwerg? Het zijn weer die rottige blauwe beestjes. De smurfen. Smurfen? Oh, ik bak er een paar, ik kook er een paar en sommige eet ik koud. Zie zo! Prachtig! Kom, Azrael, eens kijken of het past. Je lijkt net een lief klein lam. En nu op weg naar de grote bergen om een paar van die smerige smurven te vangen. Waar wachten we nog op? Kom op, we gaan! Allemaal in de startblokken, dan gaan we op weg naar de grote berg. Hoera! Adios, grote smurf. Tot ziens, hoor. Succes en voorzichtig. Oh, natuur. Ja, grote smurf. Cowboy is een trotse smurf, maar het lijkt me beter... hier, voor als zich een probleem voordoen. Op mij kunt u rekenen, grote smurf. Kom mee, puppy, op naar de grote bergen. Niks daarvan. Het is al erg genoeg dat ik op een kleuterklasje moet passen. Maar zo'n jankende hond wordt mij te gortig. Ach. Allemaal nooit niet. Sorry, puppy. Blijf. Blijf!
Dus vannacht is het de allergevaarlijkste nacht van het jaar, mijn zoon. We moeten niet alleen uitkijken voor dwergen die stelen, maar ook voor onze eeuwige vijand, de grote wolf van de grote bergen. Was onze hond maar niet zo oud? Hij is wel oud, maar de schapen kent hij. Denk eraan, jongen, ik vertrouw jou de bescherming van de schapen toe. Ja, vader. Wat er ook gebeurt, hè? Ik beloof het, vader. Zo, Smurfkezen, en nu even mondje dicht en ogen open. Dit is bepaald geen smurfbessenpicknick. Ik ben niet bang, hoor. Wat is dat? Oh, niks bijzonders, hoor. Dat dacht ik ook al. Het was maar een wolf. Pa! Rustig maar, kleintje, rustig maar. Kalmpjes aan maar, daar gaan we dan. Hé, ik wil ook mee. We helpen je. Zeg, ben je helemaal besmurfd? Ik heb geen hulp nodig. En toch wil ik mee. Sst, je verknoeit het nog. Wacht nou maar hier. Giddy up, go. Toch is het wel leuk. Kom mee, rustig, hè. Wat smurfig, zeg. Aha, ik zie ze, Azrael. Smurven. De schapen klinken onrustig. Wauw, dat is een mooi exemplaar. Hallo, vriendje. Rustig maar, rustig, rustig. Stil nou! Hebbes! Karkabel! Ja, het is karkabel. Bange blauwe smurf, hè? En karkabel in schaapskleren. Wegrennen! Vlug, laat me los, laffe derderangs coyote! Cowboy, grote smurf heeft mij... Oh, ik ben dus laf. En derderangs ook. Jij schreeuwkop, ik zal je! Bedankt. Mijn schapen, mijn... Wat nou? Hi there, Knol. Oh, Mijn schapen, mijn schapen! Dus jij bent zeker die dwerg? Wat denk je wel? Ik ben geen dwerg, ik ben een smurf. En smurf me nou neer, zodat ik mijn werk kan smurfen. Nee, niks ervan. Ik neem je mee naar mijn vader. Kijk eens naar al die schapen. Hoe krijg ik die nou weer terug? Rustig, we praten er wel over. Daarover praten? De schapen zijn weggelopen. Hoe krijg ik die weer bij elkaar? Nou zeg, als jij daar zo over in zit... Smurfjes, wij zullen deze jongens even laten zien dat wij smurfen van aanpakken weten. Wat aanpakken? Dit is jullie kans om te laten zien wat jullie waard zijn. Nou, jullie gaan het volgende doen. Ja! Door smurfen, coyotes! Kom maar, we zijn vrienden! Oh. We zijn net begonnen en ik ben nu al uitgesmurfd. Ik ook. Was er maar hulp. Ja. Hoera, Puppy! Nou, daar zijn je schapen, jochie. Oh, dat is schitterend. Dankjewel. Dan kunnen we nu naar huis met de wol. Nee, dat is niet jullie wol. Maar we hebben wol nodig, hoor. Voor kleren. Voor de winter. Ja. Maar dat is juist mijn beste wol. Mijn vader wordt nog woedend. Wat jullie doen is stelen, zegt hij. Stelen? En ik laat hier ieder jaar een grote man met smurfbessen achter. Wat hebben mensen aan bessen als het koud is? De hele winter zijn we druk in de weer met onze schapen. Als het lente wordt, dan verkopen we onze wol en daar krijgen wij dan goud voor. Daarmee kunnen we dingen kopen.
Smurfbessen kunnen best lekker zijn, maar ze helpen niet erg tegen de kou als het gaat sneeuwen. Alle smurfer, daar heb ik nooit aan gedacht. Goud, hè? Maar cowboy, wat moeten we zonder wol? Cowboy, luister nou eens. Wat is er, natuur? Ik krijg van grote smurf deze tovertas mee, uit voorzorg. Zodat ik iets achter de hand zou hebben als ik in de knoei kom. Nou, en je zit toch in de knoei, cowboy? Achteruit allemaal. Ik ben niet zo goed in speeches, kijken wat er gebeurt. Mijn naam is Cowboy, ik zorg voor de wol. In de wintertijd is dat waardevol. Zit ik ooit in de knoei waar ik niet van houd, dan heb ik nog een mandje met goud. Goud? Dus, de smurfen gingen weg met de wol. Liet je ze weggaan met de wol? Maar vader, ze gaven me een mand vol met smurfbessen. Smurfbessen? Wat heb je aan smurfbessen? Kijk, vader, kijk. Ze zijn van goud. Nou, zeg maar aan je vriendjes dat ze zo vaak mogen komen als ze maar willen. Hoera! La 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 la. Deze keer heb je jezelf overtroffen. Zo'n fijne kwaliteit wol heb ik nog nooit gezien. Ach wat, zonder mijn dappere smurfjes zou het mij nooit van mijn leven gelukt zijn. Hé, hey, cowboy, ik heb nooit geweten dat jij zo belangrijk was, zeg. Flauwekul, ik heb nooit geweten dat iemand af en toe een handje geholpen moest worden. En dat is geen schande. Cowboy en ook de smurfjes, ik dank jullie voor het trotseren van de gevaren van de grote bergen en voor het brengen van de wol die we van de winter zo hard nodig hebben. Dan lijkt het mij tijd dat ik nu mijn muts aan de kapstok hang tot volgend jaar. Tot de nacht van de wol, giep go! Ja! Oh, grootje, zou het niet smurfers zijn als we elke dag met Cowboy op stap konden gaan? Ja, Sazet. Maar ik denk dat één keer per jaar meer dan genoeg is. En het is groot en niet te grootje.